vriend van mijzelf die is ook met de kermis hier, is hij neergestoken door een paar jongere AZC'ers. Dus ja, dat zijn dingen, dat kan gewoon echt niet. Ja, er moet op school veel aandacht voor zijn. Ja, ook voor de cultuurverschillen. En daar moet je dus mee aan de slag. Daar moet tijd voor vrijgemaakt worden. En er moet in geïnvesteerd worden. Nou, we hebben vorige week overleg gehad om in het najaar een soort festival te organiseren. Wat dus een verbinding zou moeten geven in het AZC en de bewoners hier in het algemeen. Maar ook in het speciaal op de jongeren gericht dan. En najaar van dit jaar is natuurlijk heel ver weg als er nu problemen zijn. Stel je voor de gemeente zegt van, nou wij willen graag de plaatselijke jongeren en asielzoekersjongeren wat meer verbinden door een festival bijvoorbeeld. Zou je erheen gaan? Ja, ik zou er vast wel heen gaan, maar ja, ik weet eigenlijk niet zo goed wat je daarmee dan gaat bereiken. Want misschien komen er dan ook wel opstootjes en dingen. Misschien zoek je het dan ook wel juist meer op. Het is maar net hoe hun daarin staan. Ik ben van mening dat we nu moeten kijken, hè, en dat gebeurt dan ook wel, maar niet met ons als betrokkenen, om te kijken wat kunnen we nu doen aan de overlast. Hè? En dat is ja, een acuut probleem en daar, nou ja, er is veel onrust in het dorp.